direct doorgaan met de volgende rubriek, de klasse Z. Nou, hopelijk net zo mooie sport als zojuist in de klasse M hebben gezien. We gaan starten met Amstel en Lieke Vogels die van start gaat. Dat doet ze met haar paard Abercrombie, afstammeling van de hengst Ovidius. Nou zeker, we gaan maar voor start nummer 1, want Amstel en Lieke Vogels. En eruit is Amazon. Als u binnenrijdt, graag rechtsom binnenrijden. Rechtsom binnenrijden. Iets sneller naar binnen te gaan, maar rechtsom binnenrijden. Oh. Ja, ik snap het. Stop al. Ja, doe het maar open. Kom, rechtsom binnenrijden. Oh, wat een mooie opening zit gelijk. En wat een geweldig spelende bezig. Abercrombie ging door Lieke Vogels foutloos binnen de tijd. En dat betekent dat ze straks in de barrage als eerste van start zal gaan. Lieke Vogels, Abercrombie.